Het natuurreis is op Onderstroeplaan alweer sterk genoeg voor de eerste rieders. Op de Rieptjerkerpolder, maar ook op de Blauwgezen bij Eegmariep. In Steggerda wordt maandagmiddag de eerste kwatterbaanwedstrijd op natuurreis verrieden. Maandagjoen is er een kwatterbaanwedstrijd bij Bontegeer. Wetterskip Friesland gaat voor eerst terug naar Mjellen, want op dit stuit streemt nog groenwetter de polder zien. Het wetterskip praat vanmiddag met de waarman, het Friesk IJsboen en de provincie. Als het Mjellen stilzet wordt, kan het ijs beter ongroeien. Sven Kramer had juster in Tialf de 6e Europese allround-titel op zijn naam skreun. Daarmee zit er nou op Liekese hechte als Rintje Ritsma. Irene Wust is voor de tweede keer Europees kampioen geworden, na haar eerste titel in 2008. Binnenopvang Fleurtje Bellefleur op het Jereveen ging van de morgen weer iepen, maar er kwamen geen ouders maar bij. De gemeente hier de opvang sluiten omdat de eigenaresse roeg maar de baan omgaan zou. Maar de rechter had zijn dat de gemeente fout ziet. De eigenaresse wil nou een skeervergoeding. Vannacht uit een trog een sniebuiken, matige frost om de min 6 graden heen. Mooi snieën en oudijs krekt onder het vriespunt. De rest van de week meest droeg en nachts min zo'n ont min 9 graden.